Die Frenti Rutu Dorobaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos komu sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afrontu yu kulturu. Nanga different rutu famiri. Different rutu famiri. Bas Berg en Friend nanga warimbo krioro. En loop 3 uur bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. You wasabi fa atori dis egomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassatickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Buy je kaarten no! Mama Horbaka Juno. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de Colossale. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar... Ja, maar dan gaat jou de Baka Kulturu TV speciaal voor jou. En natuurlijk zijn we met een speciale editie bezig om te kijken wat doen de mensen vandaag. En ook weer vandaag zijn we aan het kijken. Er zijn hier op deze hoek Eendrachtsplein. Dat zul je hier zo zien. Eendrachtsplein, metrostation. En hier op deze hoek, Eendrachtsplein, even inzoomen. Ja, goed zo. Dan zien we hier de straat. En op deze weg staan ontzettend veel jongens te bedelen, te bietsen. En we gaan even naar ze toe lopen om te kijken wat ze doen. We gaan even naar ze toe om te kijken waarom het zover is gekomen dat ze vandaag aan de dag moeten bedelen hier in Rotterdam. Want als je het goed doet in Nederland, of in Rotterdam of waar dan ook, zou je niet hoeven te bedelen. En wij zijn van mening dat we even met de jongens moeten praten, zodat het beter kan gaan. We gaan ze even checken hier. Als je goed kijkt, zie je ze daarbij tussen de auto's. Dan zijn ze bezig te vragen, wat kunnen we doen om aan geld te komen. Zojuist ben ik ook benaderd, dus ik dacht ik maak er een reportage van. Ja? Oké, we gaan ze even benaderen om te vragen waarom en hoe het zover is gekomen. Ja, Bradanga Sajau de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier. Ja, Rotterdam. En in Rotterdam gebeurt het dat er wel eens wat jongens hier op de straat zijn en die lopen te bietsen. Te bietsen omdat ze hebben geen onderkomen, ze hebben geen huis, dakloos. Ze zijn dakloos. En hier zien we een van ze. We gaan met een paar praten hier in Rotterdam en vragen hoe het zo komt dat het zover is gekomen. Ja. Goeiedag meneer, wat is uw naam? Lorenzo Baron. Hey Lorenzo, welkom. Lorenzo, vertel me even, waar ben je geboren? Ik ben hier in Nederland geboren, in Gorinchem. In Gorinchem, oké. En hoe is je leven? Je bent geboren, je hebt een vader en een moeder gehad, maar nu ben je dakloos. Klopt, ik ben zonder mijn vader opgegroeid. Mijn moeder heeft altijd voor mij gezorgd. Mijn moeder is echt een harde tante. Ze heeft altijd gewerkt voor mij. Vervolgens ben ik dan opgegroeid zonder mijn vader. Dus dat was voor mij een beetje moeilijk. Maar ik ben vroegtijdig van school gegaan. Voor ook een beetje te zorgen voor mijn moeder. Voor dan te gaan werken en zo. Maar mijn moeder zei altijd tegen mij: jongen, hou de eigen centjes. Met mij zit het goed, komt goed. Dus ik ben dan natuurlijk met de vraag van wie is mijn vader, dit, dat, zo. Dus ik ben naar Nederland toegekomen. Ik heb mijn vader gevonden. Vervolgens ben ik in het bedrijvenleven gegaan. En ik heb daardoor een paar compagnons van mij leren kennen. Dat ze mij spijtig genoeg hebben ontnomen. Ik ben daardoor vast komen te zitten. Ik heb zelf ook momenteel een paar vrienden en familieleden verloren in het havenwereldje.
En daardoor heb ik 8 jaar en een half in de gevangenis gezeten. Ik ben eruit gekomen. Ik heb die mensen die dat mijn compagnons hebben laten doen verdwijnen, hebben mensen op mij gestuurd. En daardoor ben ik eigenlijk ook nou op recent ben ik ontvoerd geweest. Heb ik een zware mishandeling meegemaakt, een bijna doodervaring. Ik ben daardoor links een beetje blind geworden. Ik heb min 75, min 75. Ik moet een bril dragen momenteel. En daardoor ben ik, ik heb daar een bijna doodervaring mee meegemaakt. Ik ben daarvoor gerevalideerd. Ik heb echt zonder financiën geleefd. Ik heb geen uitkering gehad. Ik ben een jaar even soort van ondergedoken geweest. Ik heb geleefd op statiegeld. Ik heb geleefd bij vriendinnen, vrienden. Ik heb geleefd door te bietsen. En zo heb ik momenteel ben ik nog aan het overleven. Want die mensen hebben ook mensen op mij gestuurd en die hebben fraude op mijn bankrekening gedaan. Dus daardoor is mijn centjes ingevrozen en moet ik momenteel een beetje bietsen om ook extra voor rond te komen. Dus oké, als ik het goed begrijp, je hebt altijd gewerkt, het ging je goed. Maar nu leef je op statiegeld, dus je verzamelt flessen. En dat doe je per dag, elke dag? Ja, ook ja. En hoeveel verdien je op een dag? Hoeveel flessen verzamel je op zo'n dag? Wat kan je verdienen op zo'n dag met de flessen, plastic flessen? Ja, tegen de 20, 30 euro. Dus je verdient zo'n 20, 30 euro per dag. Dus als je het elke dag doet, dan heb je toch te eten en te drinken. Ja, klopt. Maar ik doe ook liever, ik doe dan ook een klusje. Bijvoorbeeld iemand zijn tuin opruimen, even iets schoonmaken. Ook auto's schoonmaken, bijklussen voor een centje. Maar stel het is zo koud, want soms ik rij hier langs en ik zie de jongens hier staan op straat. En tussen de auto's dan gaan ze bietsen, ze gaan bedelen. Het is soms heel koud. Hoe doen jullie? Ik heb zelf ook meegemaakt, dat is 2 weken geleden. Ik heb ook op straat geslapen, omdat ik was toen nog bezig met de opvang voor mijn plekje te regelen. Het is zo, mensen slapen gewoon op straat. Ik heb het zelf ook meegemaakt en mijn tenen waren gewoon helemaal opengevrozen van de koud. Waar woon je nu? Heb je nu een huis? Ik heb momenteel nog geen huis. Ik slaap momenteel bij de opvang en ik zit in een tent. Dus je hebt ook een tent? Ja, ik heb momenteel ook een tent met een vriendin van mij. Ik sta met een vriendin van mij in. Ja. 2 mensen in een tent? 2 mensen in een tent. En hoe is het koud? Wat moet ik me voorstellen? Ja, koud, geen sanitaire voorzieningen. Niet 's morgens wakker worden, gelijk in de douche kunnen. Een beetje met sanitaire voorzieningen ook een beetje moeilijker dan anderen. Oké, dus je moet eten, warm eten, hoe doe je dat? Als je warm eten heb je kookgerei, wat doe je? Ja, ik heb momenteel ook een kookstelletje op gas. Dus ik moet altijd toch wel butaangas kopen. En ik heb daar kan ik mee koken. Oké, en heb je familie? Zijn er mensen die je zouden kunnen steunen? Dus naast het feit dat je zeg maar hier op straat bent, je bent op straat, heb je ook familieleden? Dus een broer, een zus? Ja, die heb ik ook. Ik heb een oudere zus en een jongere broer. Maar die zijn gelukkig, die hebben alle 2 een huis. Mijn zus die is zelfstandige moeder, die heeft 3 prachtige kinderen. En mijn broertje die is recent afgestudeerd als sanitair, die woont nog thuis, maar die is ook plannen aan het maken voor alleen te gaan wonen. Dus ze zijn wel stabieler dan mij. Okay. Maar zou je niet willen, of is het niet je wens om terug te gaan met je broertje of aan te kloppen? Ja. Tuurlijk, ja, dat doe ik ook. Maar ja, omdat natuurlijk ik ben recent ontvoerd geweest, heb ik het gevaar bij hun ook weggehouden. Waarom moet iemand jou ontvoeren? Waarom? Ik heb in het havenleven gezeten. Ik ben havendirecteur geweest. Dus ik heb ik heb een beetje ook te maken gehad met import-export. Je weet, als iemand qua met drugs te maken, iemand wil een wijk overnemen, gaan ze elkaar liquideren. Hebben ze van mijn familieleden vermoord. Ben ik daar naartoe gegaan als man, zonder iets. Ik heb gewoon gezegd van luister, jullie hebben zoveel van mijn familie gepikt, wees man, betaal iedereen terug en stop met die drugsoorlog, hebben ze me ontvoerd. Hebben ze je ontvoerd? En hoe lang hebben ze je ontvoerd? Heeft de politie je bevrijd? Nee, ik ben zelf kunnen ontsnappen, alle geluk uit de auto. Je bent weggerend? Ik ben weggerend, ja, klopt. Ze hadden geen wapens? Ze hadden geen vuurwapen bij, nee, alle geluk niet. Oké, je kon wegrennen en dan ben je ondergedoken en nu heb je geen huis. Ik heb momenteel geen huis nu, momenteel niet. En wat moet er gebeuren, want je wilt terug in de maatschappij, neem ik aan. Wat is je wens? Wat moet er gebeuren nu? Mijn wens is nu, ik ben bezig ook momenteel met een compagnon. Die heeft mij alle geluk een paar klussen kunnen geven. 800 woningen, dat moeten gerenoveerd worden in Rotterdam.
en in Amsterdam. Dat zijn er 400 en 400. En deze vriend van mij heeft ook 60 bungalows ter beschikking. Dus mijn droom is een groot bungalowpark starten en zo mijn centen verder te kunnen verdienen en zo een eigen woonst. Dus ik ben momenteel ook een beetje aan het flyeren voor grond te huur. Ook voor te zien dat ik daar hier en der een bungalow kan zetten voor de particulieren voor te kunnen verhuren. Nou, dat is heel mooi. En dat je bezig bent terug te komen in de maatschappij. Gebruik je nu? Dat is een persoonlijke vraag. Je mag antwoord geven wat je wil. Ja, ik gebruik momenteel omdat ik ben familieleden van mij verloren en voor mijn trauma een beetje te verwerken. Ik kan eerlijk zijn, ik verkoop al drugs sinds mijn 15 jaar. Snapt u? Dus ik ben een blower, ik ben een beetje een gebruiker ook. Maar liever sporten, thai-boksen, dopamine, aankweek, ja. En drink je ook? Ja, ik drink ook. Alcohol? Ja, alcohol, klopt. Je verdient 20 euro, maar dat gaat op aan drugs? Nee, niet altijd. Het gaat merendeels op aan boodschappen. Ja. Ja, je moet ook eten natuurlijk. Ja, tuurlijk. Dat is normaal. Oké, een afkikcentrum, zou dat een idee zijn? Zou je hulp willen aanvaarden? Want ik denk dat misschien doordat je gebruikt en je ligt het zal wel moeilijk zijn om het los te laten. Ja, ik heb ook meerdere keren in psychiatries gezeten daarvoor. Ik heb wel mijn grenzen ook. Dus met druggebruik, het is niet zo dat ik elke dag gebruik, maar toch af en toe gebruik ik wel, ja. Want ik hoop zo voor jou dat het natuurlijk goed komt. Ja, toch? Dat hopen we allemaal hier. De kijkers van Kulturo TV zullen wel hopen dat het goed komt met jou. En ik hoop als ik je volgende keer zie, dat je zegt van, joh, het is me gelukt, ik ben er vanaf. En ik heb een baan en zo, ja? Ik hoop het ook. Ik hoop het ook, echt. Ja. Misschien kijkers zitten kijken, wie weet, kijkt er iemand die zegt, hey, ik wil je helpen. Je familie of iemand die kijkt, zou je hulp aanvaarden als iemand zegt, ik wil je helpen? Ja, tuurlijk. Tuurlijk, gelijk. Tuurlijk. Maar het is ook zo, ik heb natuurlijk ook veel meegemaakt. Ik ben ook een dagje ouder. Dus het is niet met mijn recente gebeurtenis, en ik bedoel dan qua die ontvoering, is het een beetje moeilijker dat ik met iedereen ga vertrouwen. Ook. Ik begrijp je. En wat ga je vandaag doen? Want ja, ik begrijp, je hebt een tent, je bent niet eenzaam. Nee, klopt. Ik zit met een vriendin in een tent. Ja. Samen met een vriendin, is je vriendin? Ja, een vriendin van mij. We wonen samen? Ja, in de tent momenteel, ja. Jullie hebben een relatie? Ja, klopt. En hoe gaat het met haar? Ja, gaat ook goed. Zij ziet het natuurlijk ook in dat wij natuurlijk niet zo verder kunnen in deze situatie met de tent. Dus zij zit momenteel ook te leven en rond te komen van een uitkering. En zij is natuurlijk ook terug van plan, zodra ze uit zijn woning heeft, terug te gaan werken. Want zij komt ook uit het financiële. Dus, Nou, dankjewel dat je ons te woord staat. Ik hoop echt dat het je goed komt, dat het goed gaat. En dat je de juiste mensen om je heen vindt die jou zullen helpen verder. Ik dank je wel voor jouw spontaniteit. En ik zie je graag een volgende keer in een andere setting. Aboom, oké? Aboom, dankjewel. Aboom. Ja mensen, je ziet het weer, Kulturo TV speciaal voor jou. En we praten natuurlijk met de mensen hier op de straat. Er gebeurt van alles, ook als het zo koud is. De jongens hier tussen de auto's, soms met gevaar voor eigen leven. Ja, om te bieden voor wat geld, zodat ze kunnen overleven. Ook hier hebben we weer een andere jongeman. Goeiedag jong, wat is je naam? Helder Philippe. Hoi, welkom bij Kulturo TV. Ik heb een paar vragen, want je staat ook tussen de auto's te bieden. Waarom doe je dat? Ik ben dakloos. Je bent dakloos. Hoe lang ben je al dakloos? Al 2 jaar. 2 jaar al? En hoe doe je dat dan? Overleven. Heb je geen vader, moeder meer? Nee, jawel. Ze wonen in Rotterdam. En helpen ze je niet? Nee, ze helpen me alleen maar met eten geven. Oh, ze geven je wel eten. Maar wat is de noodzaak dat je hier moet staan om te bieden? Wat is de reden? Toen ik ging bedelen, wist ik niet hoe ik met geld om moest gaan. Want ik leef op straat toch, kan je het niet bewaren heel snel. Dus wat deed ik dan? Ik had een verstopplek gevonden en daar had ik mijn geld gezet. Gewoon onder de grond. Dus daarmee heb ik schoenen gehaald. Kijk, deze schoenen. Deze schoenen heb ik gekocht met het bedelen van het geld. Eigenlijk maak ik best wel veel met bedelen. Hoeveel geld maak je per dag ongeveer? Eigenlijk minimaal 50 euro. Dus 50 euro per dag? Ja, maar vandaag was het niet goed gegaan. Vandaag minder? Ja, minder. Maar als je 50 euro per dag verdient, zeg maar, wat doe je met 50 euro op een dag? Bewaren en eten halen. En bij de Pauluskerk kan je voor 2 euro eten. Maar is 50 euro genoeg? Of zeg je 50 euro, je moet meer?
Nee, je moet niet meer. Je kan niet zomaar aan mensen vragen. Dus dat is die nadeel daarvan. Maar als je hier op straat staat te vragen, geven ze je of zeggen ze nee, ga weg, schelden ze je uit of zijn er mensen die medeleven hebben? Dat gebeurt best wel vaak. Wat gebeurt er vaak? Dat je nee hoort. Maar ik vind het niet erg. Met de lach heb je mij al betaald. Dat is mijn waarheid. Maar je krijgt genoeg. Hoe lang sta je hier op een dag? Ja, dat weet ik niet. Ik denk om een uurtje. Een uurtje, dus in een uur verdien je €50. Nee. Het is soms gebeurd. Het is wel eens soms gebeurd. Ik zeg u eerlijk, wat er gebeurde laatst. Ik stond de hele dag daar te staan. De hele dag op die plek gewoon daar. Ik kreeg niks. Niks. Ik sta daar voor niks. Maar je kan wel bij je moeder terug voor eten. Ja, dat wel. Daar ben ik ook blij om. Maar waarom doe je dit? Kan je niet een baan zoeken of iets doen zodat je niet meer hier hoeft te staan? Ja, ik kan een baan zoeken, maar ik kan dat niet. Ik heb geen postadres. Dus dan kan ik niet werken. Ja, en mijn bankrekening is kwijtgeraakt. Je moet een nieuwe aanvragen. Je moet nieuwe aanvragen. Maar bij mij komt het er nog niet in waarom je hier staat. Je staat hier. Ik denk, als je dakloos zou zijn en je hebt geen geld, je hebt honger, dan kan ik zeggen, oké, maar je hebt een moeder, je bent niet dakloos, je hebt een huis. Nee man, dat is niet waar. Ben je dakloos? Ja, ik ben dakloos. Dus je kan niet bij je moeder wonen? Nee. Zo wil je niet helpen? Nee. Niet voor het huis hebben. Maar zijn er instanties waar je aan kan kloppen? Want dit mag eigenlijk niet van de politie, toch? Nee. Want als de politie je pakt, wat doen ze? Ze arresteren je vaak en geven ze boete. Dus heb je al een boete geregeld? Ze gaan je ook slaan als je gaat bedelen. De politie slaat je? Ja man. Hebben ze jou ooit geslagen? Nee, bijna niet. Oké. En dagelijks doe je dit. Maar stel je zou een baan kunnen vinden. Je bent op school geweest? Ja, MBO 1 gehaald. Je hebt je MBO? MBO 1 gehaald. En dan zou je een baan kunnen zoeken toch of niet? Of is omdat je drugs gebruikt kan je niet werken of zoiets? Ja, alleen hash. Ik gebruik alleen hash, voor de rest niks. Maar zou je hulp willen hebben dat je stopt hiermee? Is er een mogelijkheid dat je zou denken, nou ik wil een normaal leven, ik wil een huis, ik wil een vriendin, ik wil misschien kinderen? Ja, daar heb ik wel vaker over nagedacht. Maar in mijn situatie, hoe ik nu leef, ik kan dat niet hebben. En dat scheelt best wel vaak. Want het probleem is, hoe noem je dat ook weer? Het probleem is, ik zit in een situatie op de bodem. Ik heb geen ladder. Ik moet een ladder gaan zoeken of iemand anders de ladder pakken. En dat gaat niet zo makkelijk. Het gaat niet zo makkelijk, je hebt het moeilijk. Maar misschien zijn er instanties die je kunnen helpen, toch? Dus misschien mensen die daklozen helpen, de Pauluskerk. Ja. Zijn er psychologen daar of weet ik het? Jawel. Maar bestaat er een kans dat jij eruit komt? Dat wel. Daar geloof je in. Oké, dus vandaag, wat ga je vandaag doen? Ik wilde wat geld hebben om te eten. Geld hebben om te eten? €2 gegeven. Ik heb jou €2 gegeven toen. Meegehaald. Ik ga je sowieso iets geven dat je eten kan. Ga je nog iets geven, dan ga je eten gaan halen sowieso. Maar ik zou het fijn vinden om te zien dat het toch beter met je gaat. In plaats dat je ook in de kou, want in de winter sta je ook hier. Ja, de winter was heftig hoor. Het was een koude winter. Ja hè. Het was aan het regenen en zo. Ik stond buiten met natte jas, natte kleren. Ik kon niks doen. Niemand geeft om mij. Dus ik stond buiten met niemand alleen. Ik moest proberen te slapen, maar het gaat niet. Want ik word wakker gemaakt of ik kan niet. Het is verboden terrein. Of ja, zulke dingen. Politie komen. Winter. Je hebt wel een winteropvang. Maar wanneer het -4 is, of zeg maar wanneer het onder 4 graden is, dan mag je niet slapen. Dus bijvoorbeeld wanneer het 6 graden is, dan mag je niet slapen. Maar 4 graden onder, dan mag je wel slapen. Dus wanneer het 6 is, dan mag je niet slapen daarbinnen. Bij de Pauluskerk of zo? Nee. Waar? Nee, bij... Leger des Heils?
Nas. Dat kan ik niet, Nas. Bij Noord. Oké, Noord. Oké, dus je krijgt hulp. Als het heel koud is, mag je gaan slapen. En als het 6 graden is, dan mag het niet. Ja. En je gebruikt drugs, neem ik aan. Ja, alleen hash. Hash. Ja. Geen cocaïne. Nee man, dat doet me niet goed. Daar word ik ziek van. Je hebt het wel eens geprobeerd. Ja, dat wel. Het was met vrienden feest. Heb ik het wel eens gedaan. Maar toen was het nog goed gegaan met me. Maar daarna niet meer. Toen heb ik het niet gedaan. Oké, want de bedoeling is dat je eigenlijk dat je hulp gaat zoeken, hulp vindt. Misschien heb je broers, zusters? Jawel. En praten ze met je van kom bij ons of laten ze je los? Jawel, ze praten met me. Maar alleen van moeder en vader mag het niet. Ik hoop dat je hulp krijgt, want zo leven op straat is natuurlijk niet leuk, lijkt mij. Nee, dat is het niet. Maar als je niet de moed opgeeft, dan komt alles sterk. Oké, ik hoop dat het je goed afgaat natuurlijk. Ik zie je hier staan. Ik krijg vaak hier langs, ik heb je vaker gezien. Ja. Ik dacht, ik ga je een keer vragen waarom het zo moet. Want gebruik je ook die flessen? Geven die mensen je ook flessen, pepflessen? Ja. En hoeveel flessen krijg je op zo'n dag? Hoeveel geld kan je daarmee verdienen op zo'n dag? Ik ben de enige eigenlijk. Als ik hard werk, kan ik 3 zakken vol. Hoeveel is dat? Ongeveer 20 euro, 30 euro per dag? Dat is 3 zakken. Zijn 30 euro. Dus aan flessen heb je 30 euro per dag? Ja. En bedelen, bitsen aan de auto's? Maar nu, omdat er zoveel mensen bedelen, krijg je maar 1 zak. Dus nu is het veranderd. Omdat er zoveel mensen vragen en zo. Omdat het makkelijk geld is, maar dat is het niet. Dat heb ik nooit geloofd. Dus je staat stellen, je hebt 30 euro aan flessen en 50 euro aan bedelen? Hetzelfde. Oké, dus alles in totaal? Ja. Dus nee, je ziet het fout. Ik krijg echt geen 50 euro per dag elke keer. Ik heb dat soms, dat is maximaal. Maar stel je hebt flessen en je hebt bedelen, dan kan je zo'n 50 euro ongeveer krijgen wel? Ja, als je 3 uur achter elkaar werkt, moet je 3 uur achter elkaar werken, de hele tijd. Dat heb ik wel eens gedaan. Oké, ik hoop alleen dat het je goed gaat natuurlijk. Je bent nog jong, 20 jaar. Er is nog zoveel wat je zou kunnen bereiken in dit leven. Dus, maar je moet wel willen. Je moet zeggen, nou, ik wil dit niet meer hebben. Ik wil, iets anders hebben. Ik wil stoppen hiermee. Ik wil naar school. Zet het in je hoofd. Je praat wel goed. Ik praat goed? Ja. Ik hoop dat het je ook bereikt en dat je het ook doet. En dat je zegt van, joh, ik wil dit niet meer. Ik wil een ander leven. Ik wil lekker gaan leven. Ik wil genieten. Ik wil... Ja toch? Want het is gevaarlijk hier tussen die auto's. Ja, daar heeft u gelijk in. Dat heb ik wel gezien. Ik hoop dat je hulp krijgt. Ik hoop dat iemand kijkt en zegt, jongens, er zijn instanties die jullie zouden kunnen helpen. Ja? Ik wens jou het allerbeste natuurlijk en hoop dat je gauw van de straat af kan. En dat je... Ja, tuurlijk, ik geef je altijd het laatste woord. Je mag iets zeggen. Hallo mensen, mijn naam is Helder, aangenaam. Ik ben 20 jaar oud. Ik wilde zeggen tegen jullie, wie dit kijkt, moet niet opgeven op zijn eigen moed. Blijf sterk en hou je sterk. Want ik ben ook buiten, ik heb geen huis, maar alleen God helpt mij om warm te blijven. Dus dan helpt God ook jullie hetzelfde. Wij zijn allemaal gelijk, dus we houden ons gelijk. Dank jullie wel. Nou, ik hoop dat echt dat je hulp krijgt en dat er iemand is die jou helpt. Iedereen die hier naar kijkt, laat het niet zo ver komen. Als er iets is, je denkt, het gaat niet goed, ik heb geen huis. Er zijn instanties, er is hulp. Klop bij iemand aan. Blijf niet op straat zitten. Zoek hulp. Want er is hulp. Er moet ergens hulp zijn die zou willen helpen, toch? Ja, dat is zeker waar. Daar heeft u gelijk in. Nou, ik hoop dat je die hulp ook pakt. En dat het je goed gaat. Oké? Ja man, dat is mooi gezegd. Oké, mensen, dankjewel voor het kijken. Kulturu TV speciaal voor jou hier in Rotterdam. Zijn er nog mensen die wat te zeggen hebben? Plaats het in de comments en wij kijken ernaar sowieso. En heb jij ook iets te melden? Heb jij ook een vraag? Wil jij ook jouw verhaal kwijt? Kom maar bij Kulturu TV.
En dan maken we er een mooie reportage van. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Bye bye, zwaai zwaai. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar weet u wat u onheilig staan? Hoe pijnig man, maar die man niet veilig staan. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo!